Fuck, wat doe jij nou, man? Wat? Man. Geen idee. Lekker band. Uit de buurt blijven, uit de buurt blijven. Jeetje. Ik heb het gezien. Oh jee. Oh jee. Uh-oh. Maar maakt het niet uit. Weet je, dat zit ook wel in het stadion. Ook wel in het stadion. Zo! Oh man joh. What the fuck? Dashcam. Wat doet die nou joh? What the fuck doet die Wacht pipo? dan maar. What the fuck? Oh ja. Wat is je plan? Wat denk jij jongen, ongelofelijke tering. Ja, wat dan hè? Kom eens. Wat klootzak. Tering Turk. What the fuck? Waarom ben ik de klootzak? Gaat hij dan weer stoppen? Kom jongen, kom. Nou wordt hij boos. Gaat hij rijden? Gaat hij rijden? Kom dan. Nou wil ik praten ook vriend. Nou, ga maar rijden, dit gaat net. Beetje stoer doen, maar Is to replace the entire battery terminal. We'll use a piece of tin foil here as a shim, which will hopefully keep this a lot tighter so we can keep driving this car and not have to worry about it shutting off on us all the time. Alright, now that we're shimmed. Hey, je huid is een echte mensenwinner. Ik heb een anti-UV-inzet voor de zielscanner. Dus scherm je huid tegen uitdroging. Hydrateer. Want de computergieter staat nog geen computergiet afgedaan. Klopt, inderdaad. Als het klein zeker wel. Ja, zo, stel je even voor de mensen die inderdaad denken, oh, dit is een nieuwe naam. Wie zit hier tegenover Snel en tegenover Domine in de studio? Nou, mijn naam is Eva en ik maak Nederlandse muziek. Oh, bijna ongeluk hè, maar zie je dit? Wat deed hij? Holy shit. ja, weet je wel.